Welkom terug op een nieuwe video. En we gaan het vandaag hebben over de Allegory of the Continents, volume 2. Dit is denk ik een van de meest duidelijke en uitleggende visuele dingen die je kan voorstellen en die je hebt en krijgt. Hoe om het idee te krijgen wat de wie, waar, ongeveer per continent waar vandaan komt. En dat dit is afgebeeld in kerken in Duitsland en nogal verder. En dit is prachtig. Dit is echt prachtig. En Allegory of the Continent, om even een beeld te hebben wat de continent in de 16th en 17th century, hoe de 16e en 7e eeuw, de zogenoemde Gouden Eeuw, hoe de cartografie er in die tijd uitzag. Oké, let's go. Dit is ongeveer een beeld van hoe het eruit had kunnen zien in de 16e eeuw. De kaarten van de 16e eeuw. We hebben het hier over Zuid-Amerika, Amerika, Noord-Amerika, Afrika, Azië. We hebben het hier over Terra Australis, over Zuid-Amerika, zo wat vast aan Antarctica. En wat is dit? En dit is Australië, denk ik dan. De Noordpool of zo. Oké. Dit is ook een bovenafbeelding, maar van welke hoek, van welk punt? Wat is wat? Wat is dit? Is dit Antarctica? Is dit? Ik heb geen idee. Je mag zelf bepalen wat voor conclusie je hieruit gaat trekken. Ik zelf heb echt daadwerkelijk geen idee wat hier in de 16e en 17e eeuw, wat op die omringende land, hè? Vooral met die bootjes. Het is hier gewoon gaande. Kijk wat hier aan het doen. Wat is hier aan het doen? Het is hier gewoon gaande hier op die cirkelland. Dus welk land wordt hier afgebeeld? Want Antarctica zit onder de ijs. Als het goed is. Ik heb geen idee. Maar wat is hier gaande? Donker persoon. Hier wordt gewoon wel gewoon duidelijk aangegeven wie donker, licht, light skin, dark skin, wat dan ook is. Ze weten precies. Dus oké. Ze rokten gewoon samen destijds over dat land wat hier is. Ik weet niet wat het is. Maar het is, ja, die gekke dieren en zo. Echt bizar. Verbluft. Wat is dit? Wat is dit? Ik zelf heb geen idee. You can conclude it for yourself. Maar I don't know. Ik heb gewoon echt geen idee. Dit is echt bizar. Oké. En dan bijvoorbeeld deze. Amerika. Bacalar. Ja, Florida. Dus dit is gewoon Florida. Cathay. Asia. Java. Oké. Ja, dat Asia. Dus wat Noord-Amerika werd in de 16e map. Dus Orontes Fines Map 1531 werd Noord-Amerika aangeduid als Azië. En wat is Cathay? Wat is Mansi? Parias. Bergi. En dit is wel gewoon Taria Florida. Bacalar. Oké, dit is ook een mooie. Dit is 13 hier. Al schiet je me. Ik heb echt geen idee wat hiermee wordt gedaan. Maar ik vond dit toch wel even nice om te laten zien of zo. 16e, 17e eeuwse map. We hebben het nog steeds over de Allegory of the Continents. 16e, 17e eeuw. Dus in de 16e en 17e eeuw werden mappen zo, continenten zo gemaakt. Oké. El Peru, Terra del Fuego, Ring des Vuur, Terra del Fuego. Ik kan geen Spaans, maar kan dat wel. Wat is dat? Oké. El Peru, El Brasil, La Florida, Tierra del Baracalas, Oceana Septa Bontangur.
India, Superior, Balor Air, Cathay Air, India, La China, Germania, Hispaniola, Galia, Golia, Terra de, oh, dat was, sorry, ja, Mongo, Mongo, oké, en Media, die kennen we. Oké, we hebben het dan nog steeds over Augury of the Continent. Research Platform of the Baroque Era Research Database Continents Allegories of the Baroque Age. No, nowhere has the Baroque produced such a density of allegories of the four continents, Europe, Asia, Africa, and America. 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 Webster Dictionary 1828 American. Noun, a native of America, originally applied to the aboriginals or copper colored races found here by the Europeans, but now applied to the descendants of Europeans born in America. Okay. America, four continents, has as in the south of the Holy Roman Empire, in them the ideas of the Baroque manifest themselves in the shape of the world, its political, social, and spiritual order, the stranger as well as the known. This unique collection documents the depictions of the four continents in frescoes, stucco, paintings, or sculptures in their original outfit context, in their original outfit context. America. Oké. Het wordt zo meteen spannend. Je gaat precies zien wat ik bedoel. Je gaat precies zien wat ik bedoel. Dit wordt echt prachtig. Oké, sorry. The unique collection. This original outfit context. Architectural stories and are recorded as well as artists and clients. Allegories of the four continents, Europe, Asia, Africa and America, were an extremely popular iconographic motifs during the Baroque era. It was most prevalent. Gaan we even snel opzoeken wat de Baroque era is. Baroque era. Meaning. The book. What's the meaning of a period? The Baroque is a period of artistic style that started around the 1600s in Rome, Italy, and spread through the majority of Europe during the 17th and 18th centuries. In informal uses, the word Baroque describes something that's elaborate and highly detailed. Highly detailed. Baroque. Definition. Definition. Relating to or denoting a style of European architecture, music and art of the 17th and 18th centuries that followed mannerism and characteristics of ornate detail. In architecture, the period is exemplified by the Palace of Versailles and by the work of the Wren in England. Major composers include Vivaldi, Bach and Handel. Caravaggio and Rubens are important Baroque artists. Oké. Okay. Extremely popular in the southern parts of the Holy Roman Empire. These allegories express, manifest, carry the imagination, conception, vision of the Baroque of the shape of the world. Of the shape of the world in the 17th and 17th century. Dus de vier continenten worden hier afgebeeld. Hoe het destijds zo mooi mogelijk, zo realistisch mogelijk, zo lovend mogelijk. Dus gewoon uitgedrukt, gemanifesteerd, de imagination, gewoon de conceptie, de visie in de vorm van de wereld. Dus van de vier continenten. De vier continenten in de 16th century, the world was divided into four continents. Africa, America, Asia and Europe. Each of the four continents was seen to represent its quadrant of the world. Quadrant, Europe in the north, Asia in the east, Africa in the south and America in the west. The division fit the Renaissance sensibilities of the time, which also divided the world into four seasons, like Bach, summer, winter, zomer, winter, herfst and lente. Lente,
21 september, wanneer het leven begint. Dus het begin van het jaar. Herfst, winter, wanneer het doodgaat. Zomer, herfst, winter. European in the north and the east. America and the west. Just the fish and fit the renaissance sensibilities of the time, which also divided the world. Four seasons, four classical elements, four cardinal directions, four classical virtues, etc. Like, zoals natuurlijk. Een kwart gedeeld door 4, 360 graden gedeeld door 4, natuurlijk 90 graden, sorry. The four parts of the world are the four corners of the world. Refers to the America, the West, Europe, the North, Asia, the East, and Africa, the South. Divided into the four corners of the world. Als mensen de Bijbel wel eens lezen, gespreid over de vier hoeken van de aarde. Dat is ergens geschreven. Depictions of personifications of the four continents became popular in several media. Sets of the four could be placed around all sorts of four-sided objects, or in the pairs along the facade of the building with the central doorway. They were common subjects for prints and late small porcelain figures. A set of loose convictions quickly arose as the iconography of the figures, not always, but they were normally female, with European most times being depicted as a queen and grandly dressed, Asia fully dressed but in an exotic style, with Africa and America at most half dressed and giving exotic props as attributes. The ancients, though, dus de Europese vrouw werd afgebeeld zoals een queen. Een Aziatische vrouw werd gewoon eigenlijk als een mooie alledaagse vrouw afgebeeld. Maar de zuiden en het westen, dus Amerika en Afrika, werden eigenlijk altijd half gekleed met exotische en eigenlijk best wel veel expressie afgebeeld. Asia is one of the three parts of the world which the authors divide in Asia, Africa and Europe. Asia extends toward the Orient as far as the rising sun, diverse le soleil levant, towards the sun, midi. It ends the great sea, towards the occident, it ends at our sea, and towards the north, septentrion, it ends in the Maetian marshes in the river named Tanao. For Lawrence French readers, Asia ended at our sea. The Mediterranean Europeans were only dimly aware of the Ural Mountains, which divided Europe from Asia in the eyes of the modern geographer, and which represented the geological suture between two fragmentary continents or cratons. Instead, the division between these continents and the European centered picture was the Hellespont, which neatly separated Europe from Asia. So, eigenlijk zijn Europa en Azië is natuurlijk gewoon één continent. Dat is gewoon, in principe is het gewoon één grote landmassa. En het is gewoon eigenlijk opgedeeld in meerdere, of in een bergketen. Africa, by contrast, occasionally wears the elephant headdress and accompanied by animals common to Africa, such as an elephant, lion, the scorpion of the desert sand, Cleopatra's asp, etc. These depictions come straight from Roman coins with personification of a Roman province of Africa, a much smaller strip of the Mediterranean coast. The abundance and fertility of Africa symbolized in the cornucopia that she holds. Other personifications of Africa at the time depict her nude, symbolizing the Eurocentric perception of Africa as an uncivilized land. We weten allemaal hoe Afrika wel geciviliseerd was. Alles komt grotendeels vanuit Europa destijds, kwam vanuit Afrika. While some illustrations of Africa may depict her as white or light-skinned, while some illustrations of Africa may depict her as white or light-skinned, it was also common to illustrate her with dark skin. What the fuck? Oké, deze zin klinkt vreemd, toch? Ik ga hem één keer Engels opnoemen nog. En de tweede keer is Nederlands. While some illustrations of Africa may depict
depict her as white or light-skinned. It was also common to illustrate her with a dark skin. Dus terwijl de illustratie van Afrika wel wit of licht met een lichte huid afgebeeld zou kunnen worden, was het ook normaal om haar met een donkere huid af te beelden. Dus terwijl dus de illustraties van Afrika dan wel met een witte of lichtgekleurde huid worden afgebeeld, is het ook wel normaal dat ze met een donkere huid wordt afgebeeld. Dus het is eerder gek voor hen dat Afrika met een donkerheid eigenlijk wordt afgebeeld dan met een witte of light-skinned. Asia seen by Europe as a continent of exotic spices, silk and the seat of religion, wears rich dotting and carries the smoking censer. The continent's warm climate is represented by the red of flowers in her hair. A camel takes it ease beside her. Okay. America shows various American Indians, aborigines, in feathered headdress with bows and arrows, almost always dark-skinned. Okay. American, Webster. American, originally applied to the aboriginals or copper-colored races found here by the Europeans, but now applied to the descendants of Europeans born in America. Valt het kwartje. Ik denk nu iets logischer dat de originele Amerikaan misschien de Afro-Amerikaan kan zijn. En dat de originele Amerikaan vandaag de dag niet zo extreem veel met Afrika te maken heeft. En sowieso meer met hun eigen continent Amerika dan met het continent duizenden kilometers verderop. Dan met het continent waar ze op lopen. And the Negro finds himself and exhale in his own land. Martin Luther King Jr. America shows various American Indians, America shows various Americans in feathered headdress with bows and arrows, almost always dark-skinned. In other instances of American iconography, symbols meant to connote wilderness and a tropical climate occasionally include animals entirely absent from the Americas, such as the lion. Dus de leeuw is misschien ook wel, komt misschien ook wel uit. De leeuw komt misschien ook wel uit Amerika. Flora and fauna as images were often interchangeable between depictions of Africa and America during the 17th century. This is likely the case in spite of North America's temperate climate because of the regions of America which have been explored first. Dus vaak wordt Amerika eigenlijk met dezelfde tropica en dieren afgebeeld als Afrika, omdat ja, de West-Afrika ligt een klein beetje op de hoogte natuurlijk van het eerst ontdekte land. En dat was natuurlijk een beetje hetzelfde klimaat, denk ik. Central and South America received most of Europeans' attention in the early stages of their discovery. Their discovery of America. And it is these regions that possess a hot tropical climate that had already been associated with Africa.
In addition to having an untamed landscape, America was portrayed as a place of savagery, but virtue of the people who inhabited with virtue of the people who inhabited it. As Claire Le Corbusier explains, America was usually envisioned as a rather fierce savage, only slightly removed in type from the medieval tradition of the wild man. Evidence of dismemberment, such as disembodied heads, in addition to America's bows and arrows and her lack of clothing, were all meant to connote savagery. Such imagery was not uncommon to in depictions of the Americas, but was not always the case. Dus vooral als mocking, als eigenlijk om de wereld hier aan te duiden dat het savages waren, dat het gewoon heathens waren. Terwijl natuurlijk gaan we het een andere keer over hebben. The Renaissance associated one major river to each of the continents. Europe is represented by the Danube. Africa and Asia by the Nile and the Ganges respectively. And America is represented by the La Plata. The four rivers theme appears, for example, in the Fontana di Quattro Fumi, a 17th century fountain in the Rome designed by Gian Lorenzo Bernini in the Piazza Navona in Rome. In the painting The Four Continents by Peter Paul Rubens, Fountain of the Four Rivers, Danube, Nile, Ganges, La Plata, with the confirmed discovery that Australia was an island continent, the theme of the four continents lost much of its life long before a sixth continent, Antarctica was discovered. A sixth continent, Antarctica was discovered. Iconography survived as the four corners of the world. However, generally in self-consciously classicizing context, for instance, in the New York in front Beaux Arts, Alexander Hamilton, U.S. Custom House, 1907, a four sculptural group by Daniel Chester, friend symbolized the four corners of the world. Okay, let's go. Allegory of the continents, American, originally applied to the aboriginals or copper-colored races found here by the Europeans, but now applied to the descendants of the Europeans born in America. And welk continent hebben we dan? Ik heb geen idee. Ik heb geen idee welke continent we het hebben over welk deel, wie, waar, wat, hoe en welke depictie, plat, bol, rond, vierkant. Ik heb geen idee. Ik heb wel een idee dat ik een theorie van 400 jaar niet aanneem van NASA of zo. 1531, Amerika. We hebben het over continenten, dus we moeten deze hebben. Oké, nou prachtig, prachtig. Let's go. Dit zijn de kerken. Jaartallen. Allemaal Duitsland. In Swaziland. We gaan nu in de Meiweiler Linda Holy Trinity. As you can see. Amerika en Afrika. Verder, dus alles met veren is natuurlijk Amerika, alles zonder veren is Afrika, alles zo genoemd. Nou, we gaan het zo zien. Amerika en Afrika. Kijk die allegory. Azië. Europa. Glorification of the Holy Trinity in the name of God through the four continents. America and Africa stand together. Europe and Asia stand separate. The representatives of the four continents are in the three lunettes of the ceiling of a slightly recessed, bar-folded, rectangular choir. They pay homage to the radiant eye of God in the center of the ceiling. Inside, in the divine triangle, the proper name of God is to be read in Hebrew, Hawa. Hawa, as a pentagram. Angels with censers on clouds surrounded all continents pay homage to the divine appearance together with their retinue.
While Europe in the North Wall and South Wall of Asia are displayed in a lunette on their own, Africa and America share a picture field on the West Wall above the char arc. The female pacification of Europe, is majestically presented in a robe with a coat fastened to her shoulders by a gold brooches and cords. Her eyes are raised to the symbol of the Trinity, her left hand placed on her heart and her right hand down to the choral action mediation. Two men to the right and left of her, as well as a horse on the left edge, accompany her. The clothing of her companion, consisting of shirt, coat, or dress, are painted flat, montone, white, red, green, and yellow. Europe for men, Asia vis-a-vis from the sense is the representative of Asia with only two servants. Her obese presence and upright posture dominate the scene. She wears a flowing red coat over a yellow high-backed robe girded at the waist with a rope. Her hair is covered with a simple cloth that stretches a center of the Trinity. Her servants are similarly dressed as her, but the one to the left wears a turban and remains a deep reverence. A camel on the right side of the picture concludes the group. Asia. Camel on the right side, almost same clothing, but he has a turban. And this Rob qualification, and oh yeah, we have to check. Oh yeah, sorry. And it's Hawa, the glorify Hawa. And dan gaan we naar in the third lunette, groups of Africa and America march in the company of a lion and an elephant. Africa is distinguished by its black skin color and frizzy hair from the red-brown skinned representation of America. Africa is distinguished by its black skin color and frizzy hair from the red-brown skinned representative of America, who wears a feathered skirt and a feathered crown. Africa was the only one who lowered his eyes and raised his hands in prayer gesture. Flowing light blue cloak covers his left shoulder and upper arm, as well as his abdomen. Like his companion, a thick gold band adorns his other upper arms. On the other hand, America carves a bow and quiver full of pillars, which he has thrown over his shoulders with a ribbon. His own, like his partner, he raised his hand and he gazed to heaven. Check it out. Oh my, what the? Excuse. Feathered lion, elephant. Kijk naar beneden. Iedereen kijkt omhoog, inderdaad. Crown, boog, oog, schouder. Okay. Interesting. Next. Left to right. Europa, Afrika, Amerika, Azië. Field representative of the continent. Ik ga natuurlijk niet over alles lezen. Vrouwenzaal, Regensburg, Assumption, location, Germany. Kijk, het is hier, ja. Left, Azië, far left. Europa, Afrika, Amerika, far right. Amerika.
Afrika. Amerika. Krokodil. Lil. Amerika. Veren. Kijk hoe mooi. Kijk hoe mooi. Gewoon die zeshoek. Hexagon. Die palmbomen, palm trees. De leeuw. En dan die kronen. Kijk hoe mooi. Azië. Durban. Ik weet niet zoveel van Azië, dus. Vrouwenzaal, Regensburg. Europa. Central Panel, Scription, Landsberg am Lech. Dat is waar onze lieve koning daar altijd naartoe gaat, waar Johan Friese is overleden. En ja, dat staat daar dus. Ik ga hem niet vertellen dat zij they don't know. We zien het al meteen. Amerika. Ik ga hier van Afrika. Europa, Azië, Amerika. Kunnen het al bijna gokken. Afrika, wat is Europa? Kijk wat hier allemaal gaande is, joh. Is toch prachtig of zo? Left Afrika. Kijk hier met zijn doek. En altijd half naakt. Altijd helemaal gekleed als een koningin. Ook een beetje nobel gekleed. Zijn snor lijkt een beetje op een tartaar. En Amerika. Hier ook een beetje lichtelijk afgebeeld. Maar wel geveerd. Half. Kijk, glorification. Dat is in leg. En hier hebben we Amerika. Europa. Sorry. Azië. Is dat hier dan weer Hawaii? Longhouse, Northern Representation, the Temple, Temple of Walk of Marie, Marriage of Marie, means glorification of the Mary and monogram of the four continents, picture glory, faithful, the sick, the sufferer, in the background, the solemn transfer of the statue of Mary in the parish church of the Niederleiendorf. Oh, is dat een nieuwe? Sorry. Oh, dat is hier. Dat is hier dus. Oké. Hier, organ, emperor, pa. Rapet, King David, Prester John, Northern Page Pictures, Presentation of the Temple, Temple Walk of Mary, Marriage of Mary, can we dig? Twaarset, Coat of Arms of the Patronaat Sterren, Twaar, Matthew, Marcus, John. Team description: Mary with Jesus Christ present the rosary to the son Dominic worshipped by the four continents from left. Gaan we gaan, oh ja, het staat er allemaal. Asia met het maantje, die herkennen we ook. Amerika, veren, kijk omlaag, leeuw, Europa, Afrika, scheer, Sigmaringen, Sint-Nicolaas, wow. Peculiarity of the Sierra Rosenkrantz builds in the concrete relation to the popular Rosenkranzenwehrung. In the family sense, on the outer edge of the picture, by presenting a rosary to the Saint Dominique and the letter of indulgence in the, to the child Jesus, they immediately give him a means of forgiveness. Giving their sins and strengthening their faith. The counting string, the rhythmic, memorable psalm verse, as well as the repetitive practice of the rosary prayer, dealt with the both hands and minds and had a meditative, contemplative. What? Sorry voor mijn Engels, deze woorden zijn hard. Effect on the person praying. The teaching in the rosary prayer is carried out in the family scene, concretely by the mother, the children, among other things, in the rosary secrets in the incarnation of Christ. Joyful rosary, the passion of Christ, sorrowful
Rosary and the Victory of Christ, Glorious Rosary. Oké, okay. Het wordt allemaal gewoon afgebeeld en zo. Ik heb gewoon midden in de bergen. Sta jij dit afgebeeld? Jij Afrikanen, Amerikanen, Europeanen, Azië, destijds. Toen de vier continenten. Toen mooi. Amerika, Europa, Afrika, Asia. De Immaculata stands in extension of the central axis. Zie je aan het doen, joh. Olifant, Afrika, olifant, baby's, glorifying, altijd die driehoek hier. Panther, geveerd. Europe en Asia, dus de next. De volgende, Neuler Ostalp District, St. Benedict. Team description, glorification of St. Benedict through the four continents. Left, Afrika, Europe, Asia, oh, dus wel, sorry, Amerika. In the center of the picture, the father of order, St. Benedict of Nursia, sits in a golden bunting. The car is pulled by the four animals, which in turn is led by their respective owners. These are the four continents and their animal attributes. Advance rides the blunt representative Europe with her white horse. She is dressed in a blue robe, with the priest's chest belt and a purple cape. In the right hand, she holds a scepter. Her head is turned diagonally to the right to her horse. On the European side, Asia leads the camel, of which only the head, the neck, and the front hooves are visible. Its net-like harness harmonized with the net-like sandals of Asia. This is fantastically wrapped in golden, blue, red robes, whose breadths are studded with pearls and gemstones. Her hair is covered by a flat red hood and a delicately crafted hoop. So they come basically white. On the opposite right side, America tends her animal, a cheetah. A cheetah is okay. He goes prancing before her and has playfully, with the leash in the mouth, thrown his head backwards. The incarnate of America is of a lighter shade than of Africa. There is no sign of her clothes. The double row pearl necklace and a gold band breast and a dome beard has turned its attention to Saint Benedict. Africa. There's a lot of text, maar het gaat even om de perspectief. Amerika, Azië. Oh, Amerika, Azië. Afrika. En die zien ze heel veel lichter. Europa. Oké, dit is wel crazy. Europa, Azië, Afrika, Amerika. Amerika, Azië, Afrika, Europa. Van Xavier Baptiste Afrika. Baptize Afrika. Amerika, krokodil. Azië, olifant. Hier de vlag. Geen idee wat die gaan. Dit is rode lucht. Sowieso iets. Gouden dingen. Sieraden. Daar zit die op. Olifant, zon of zo. Europa op een leeuw of zo. Iets. Zogenaamd justice.
Oh, Europa, oh, dat was toch. Oh, dit is. Hè? Oh, snap je? Ah, snap je? Dit bedoel ik dus. Afrika wordt dus soms wit afgebeeld. Ik word geflasht. Net als jullie. Jullie dachten sowieso dat we het over Europa hadden. Dit is Amerika dus. Amerika. Hier hebben we er al eentje. Azië. Afrika. Europa. What the fuck? Ja, dit bedoel ik. En Europa op een koe. De kou. En dat betekent natuurlijk de boer. Die natuurlijk ook in de Mozes en de gouden koe, et cetera. Wat is. Ja, dit is, oh, dit is een stelling. Het is gewoon afgeknipt of zo. Dit is gewoon zwaar aan het verbouwen, blijkbaar. Maar Afrika. Horen jullie dit? Ik ga even. Hopelijk staat het hier. Please. For the southern part of America, the west is Africa, the east America rides a huge snarling crocodile, only a skirt which is held directly under her bare chest by a golden chest belt dressed her, the end of narrow, long red cloak fluttering around her presses her against the left side of her face, on her black skin shimmer white pearl necklace, on her black skin shimmer white pearl necklace, her frizzy black hair is covered by a voluminous feather crown, in her right hand she holds a large convex concave arch, in a depression in the foreground of the picture, the corresponding arrow with quiver produced behind the Roman breastplate. On the right there is a jewelry box, a golden pot, and a silver tray. Unlike the parts of the earth that have been depicted so far, Africa's sonification is astonishing in its design. The golden curls and fair skin rather call the European representative into the mind. Rather call the European representative into the mind of the beholder than a representative of a black wild continent. Only the lion serving as a mount corresponds to the classic Africa iconography. Also, the cloud covering ceiling is broken only in her by the zodiac signs Libra, Leo. A central claim of the program is the allegoration of the rule of the good prince in the form of a pictorial quotation from the life of Hercules. Not the simple path of vice, but an arduous path of virtue paved with the 12 tasks opened in the gate of, to Olympus for the ancient hero, represented the central midfield. In the two flanking pictures, the 8th and 9th of the 12 canonical tasks, the so-called dodecatons, are selected. Hercules kills the king Diomedes, moralizing portrayal of the end of a bad rule, and Hercules snatches a belt of the Amazon queen Hippolyte. Hercules snatches her belt of the Amazon queen Hippolyte, an allusion to the fearlessness and bravery of war. Rounded out at the same time, universally disseminated in its claim. The program is characterized by the cosmological dimension of the side panels, four elements of four seasons, four continents. Okay, Afrika. Wordt gewoon een zogenaamd Hercules, maar het is dan als Hercules een Afrikaan is of zo, wat natuurlijk een Griekse depictie is van een god afgestolen vanuit Amerika of Afrika, hoort er natuurlijk. En dan kan hij er gewoon zo uitzien. Plus, Hippolyte is natuurlijk een Amazonian American Queen. Dat wordt in Wonder Woman vaak is daarbij afgebeeld. Wat is dit? Oké. Redemptor. Amerika. Ook nice. Ook heel nice. Amerika, Afrika, Europa, Azië. Copper engraving. Waar is dit? Dillingen on the Danube. Assumption of the Virgin Marie. The Virgin Marie. Amerika. Cheetahs. Komt er wel een glorification halen.
notre baptise. Afrika. Genaamd gebaptized. Asia. Niet gebaptized. Europa, denk ik. Europa. Niet gebaptized. What's happening? Africa Northwest. In the southern part of the Western Longhouse, Yoke Mission Street of Africa's family is for the staircase and altar set up in the corner. In the front altar in the black, the street mission. Het zal wel. Ze worden getricked. Ze worden getricked. Allegory of the continents. Oh, dat is toch zo mooi. Zo mooi. Amerika. Maar wel half naked het altijd. Het is een heating world, of course. Asia, ook een beetje donker. Afrika, hier wordt die zwart afgebeeld. En dan heb je het natuurlijk over Europa, zogenaamd Queen. Natuurlijk, we weten allemaal wat dit is. Dit is een mooi gebouw, dit mag mijn huis zijn. Würzburg. Residence, building type, palace, location, Germany. That's my new home. America. Africa. America. Look, there's an African. He's also dark. Look, it's an African. It's dark. They're building or something. I don't know. Europa. Niks aan het doen. Zit op. Oké, dan hebben we hier bij de Wilsburg. Amendingen, Memmingen, Ortizij. Building type church. Praat over left to right. Afrika. Azië. Europa. Amerika. Sarenzonico. Italia. Venice. Afrika, Amerika. En het punt is dus dat wij Amerikanen worden vaak aangekeken voor Afrikanen. En of iedereen die donker is, vaak gezien als een Afrikaan. Maar zo wordt dus gewoon dit, wij, jij, copper-colored, bent een Amerikaan. Gewoon de Amerikaan. En dat is, ja, het wordt altijd geclassificeerd als Afro-Amerikaan of Afro-Surinamer of Afro-Haitian, Afro-Caribbean, noem maar op. Terwijl, we hebben net gelezen dat dus de eerste ontmoetingen, dus de meeste tekeningen, gaat dus om Centraal-Amerika. Dus we praten over landen zoals Brazilië, Peru, Venezuela, Suriname, Dominicaans, dat is gewoon een hele Hispaniola-eiland. Jamaica, Cuba, Trinidad, Honduras. Alles, gewoon al die eilanden praten over de periode wanneer ze dit afbeelden. Amerika wordt zo afgebeeld. Afrika werd zo afgebeeld. Europa werd zo afgebeeld en Azië wordt zo afgebeeld. En wanneer heb jij dit ooit, maar dan ook ooit in een geschiedenisboek gezien? Nog nooit. Ik heb het nog nooit in de klas gehad. Ik heb nog nooit geweten dat dit in kerk staat. En nu is deze informatie gewoon beschikbaar. En het staat hier gewoon. Amerikaan, geveerde haar met een Europeaan. En hebben we hier een Afrikaan en een Aziaan. En ik zie niet eens het verschil. Matrij am Brenner, Innsbruckland, Assumption, Church, Location, Duitsland. Daar praten we over. Dus Amerika.
Wat is dit? Amerika, Afrika. Amerika, Afrika. Amerika, Afrika. Amerika, Afrika. Dit is mij nooit geleerd. Ik is altijd gezegd, ja, 1492, je waren heathen, savages, dit en dat. Iedereen was uitgeroeid, ziek, bla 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 bla. Hell nah. Nee. Iedereen komt uit Afrika, hell nah. We waren er al. We zijn verschipt van het land, het vasteland, vasteland, ook eiland, eiland. Maar komen we gewoon niet, tot weinig, tot niet. Ook uit Afrika, grotendeels. Wij zijn Amerika en jij bent een Afrikaan destijds dan. En jij werd een Europeaan en jij was een Aziat. 16e, 17e eeuw Renaissance. Dit is gewoon hoe zij dat afbeelden. Hoe een Amerikaan, Aziat, Europeaan, Afrikaan er destijds uitzag. Matrij. Al die namen. Al die namen. Europa, Azië, Afrika, Amerika. Twee representatieven. Prachtig. Wel allemaal half naakt. Zo van, weet toch? Maar dat is hoe ze dus die begonnen met hier de Europese mensen gewoon in ieder geval een beeld te geven van hoe. Zij wilden dat mensen het zagen, zeg maar. Europa, Afrika, Azië, Amerika, Azië. Amerika met zijn pijl en boog. En zijn geveerde, natuurlijk een beetje in zijn doek gewaad en een leeuw. Europa met een paard en een staf als een koningin. Azië met een kameel en een beker en een natuurlijk een dat maantje weer. En Afrika met een olifant, een tak, een turban achter en ook een doek en een beetje echt dat, ja. Je ziet gewoon het verschil, de future van het gezicht van een Amerikaan en een Afrikaan is verschillend. Is gewoon verschillend. Tantum ergo sarcamentum veneremur cernu. De. Ik heb geen idee, maar laten we gokken. Afrika. Europa. Azië. Amerika. Is gewoon een spelletje geworden. Natuurlijk ook het goed. Amerika, krokodil, dat is toch mooi? Zie die boy. Dat is toch mooi? Kijk hoe prachtig dat. Hoe geperfectioneerd. Hoe gewoon gedetailleerd. Gewoon de. Gewoon een hele glorification, alle glorie, de glorie van het land, van de personage Amerika. Amerikaan met een boy erbij, met een young one erbij, een krokodil met een prachtige landschap, palmbomen naar de lucht. Zo werd het afgebeeld. Dit is dus ook gelijk, denk ik, ik weet niet precies, maar Afrika, ook een van waterval, bergen met zijn kind. Je ziet toch dat iets lichter is afgebeeld. Het maakt niet uit, maar hij ziet dat die lichter is afgebeeld. Het is helemaal niet logisch dat hoe donkerder je bent, hoe meer je van Afrika komt. Dat slaat drie keer nergens op, gewoon. En dat is een paard van de Europeaan. Dan heb je hier nog de Aziat, ook door de Highlands. Kijk ook hoe mooi, maar kijk ook hoe licht. Kijk hoe licht. En de Young One, maar kijk wel hoe mooi en nobel die Young One is. Dit is echt mooi. De einde van volume 2. Continue to volume 3. Nou, dat was natuurlijk voor de volgende keer. Wat ik hier met deze allegory of the continents gewoon echt wil overbrengen, is dat in destijds, in de 16e, 17e, 18e, 19e eeuw, in de Renaissance, in de Gouden Eeuw, in de VOC-tijd, in de WIC-tijd, in de koloniale tijd, in de exploration tijd, in de ontdekkingstijd, in de
Dus in de tijd dat ook eigenlijk de Pope of the Dam Diversus is ingegaan en gelijk de Gregoriale tijdperk is ingegaan en het eind van het Caesarjaartelling, waar dus 8 jaar op bij de jaar is opgeteld, waar dus eigenlijk tegelijkertijd 2012 plus 8, 2020, de Maya-kalender, 21 december, dus hoogstwaarschijnlijk dat het is, omdat er 8 jaar is bijgeteld. Hè. Er zitten nu dus 8 jaar, eigenlijk zitten we dus nu in 2012, omdat er gewoon 8 jaar is bijgeteld. Gregoriale tijdperk, 15, 22 of 28 of 15 of zo, in ieder geval onder de 1550. En onder de 1550 kwam ook de Dam Diversus. Iedereen die niet katholiek of christelijk wordt, doodmaken of afslachten, wat dan ook, totdat de tijd anders zegt. Dus dat kan vandaag zijn, kan morgen zijn. En wat hier dus mee duidelijk is, dat is de afbeeldingen, de iconen, de futures van die personage Amerika, Afrika, Europa, Azië, in het tijdperk van roven, moorden en zoveel mogelijk niet vertellen hoe die shit is gebeurd. Maar toch deze mensen zo afbeelden, moet er toch echt een kern van waarheid in zitten dat dit de Amerikaan is, dat Afrikaan, en dat het gewoon de kleur gewoon geen fuck te maken heeft dat je van Afrika komt. Donkerheid is op elk continent en lichtheid is ook op elk continent. Het heeft met pigment te maken, heeft met de evenaar te maken, heeft met de hoeveelheid DNA die dat aan kan maken met jou, van jou te maken. Heeft te maken met de omstandigheden, heeft te maken met jouw gezondheid, heeft te maken met alles, alle omstandigheden. Jij kan als white, zo white als wat, kan jij in een red desert van Amerika, kan je na 5, 6 jaar die pigment en tint opgebouwd hebben. Dat kan gewoon. Dat, zo is natuur. Maar nogmaals, thanks, thanks, thanks. Ik hoop dat die alles duidelijk is. We gaan snel naar het volgende deel. Er zijn een paar beschikbaar. Dus het volgende is misschien 4, 5 of ik weet niet. Maar je kunt ze zelf natuurlijk ook gewoon opzoeken. Archive.org. Het is gewoon een hele simpele site. Daar kun je gewoon een accountje aanmaken. Gratis, hoeft niet eens. Maar dan kan je in ieder geval je opgeslagen dingen opslaan. Je kan boeken zelfs lenen. Je kan het zo gek maken als jij maar wilt. Want we praten nog steeds over Amerika. Originally applied to the Aboriginals or copper colored races found here by the Europeans, but now applied to the descendants of the European born in America. 16th century maps, continents. Boom, boom, boom. Prachtig, prachtig. Thank you all. Tot de volgende. Let's take this out.